Laten we maar beginnen met de vraag. Missen jullie elkaar al een beetje? Ja, dat is een vraag. Nou, we zijn nu weer bij elkaar. We komen elkaar nu toch meer tegen dan daarvoor. Ja. Nee, jullie staan nu samen weer op een album in de recycled uitvoering. Ja. Hoe is dat? Ja, mooi. Heel leuk. Maar goed. Heel leuk, ja. Vooral dat met, heb je het al gehoord of niet? Ik heb het gehoord, ja. Ja, ik heb het gehoord. Zak maar. Ja. Nou ja, super natuurlijk als er zo'n album gemaakt wordt. Ik vind het mooiste het ene regeltje. Die heb ik dan weer net gemist. Nee, heb je die? Ik heb hem slecht doorgeluisterd, heel snel. Meisje, ik wil je naar je huis toe brengen. En wat vond je van de Def Rhymes uitvoering van jullie eigen nummer dan? Ja, die heb ik nog niet gehoord, maar die ga ik dus wel eventjes horen. Ja, straks, want dat vind ik prachtig mooi, ja. Hoe zingt die man weer? Straks naar de tweeën. Ja. Het gaat echt een beetje bubbeling, hè? Oh, ja, nou, bubbeling. Ja, het is natuurlijk wel uniek. Def Rhymes doet een liedje van de havenzangers van Def Rhymes. Dat is denk ik ook het leuke aan dit hele gebeuren. Recycled, ja, de naam zegt het al. Dat maakt het zo spannend. Gaan jullie nog wat doen als havenzangers of gaan de wegen nu langzaamaan toch echt uit elkaar? We zijn er net nog aan de gang geweest, hè? Dus dat gaat nog wel. En als er steeds dingen zijn, hij gaat wat anders doen, ik ga wat anders doen erbij. Nou, en als er wat is voor de havenzangers, want morgenavond zitten we weer samen, hoor. Dus, ja, ondertussen begint jouw zoon ook met zingen, hè? Ja, iedereen begint met zingen, geloof ik. Maar ik denk dat het belangrijk is dat je... we doen alle twee ook eigen dingen. En de havenzangers, ja, net Gordon zei nog van ja, misschien moeten ze nog 30 jaar doorgaan. Ja, je weet het toch allemaal niet. We zien wel wat de toekomst ons brengt. Maar het was ook tijd om voor onszelf eens wat dingen te gaan doen. Nou, daar zijn we mee gestart. Ja.